allesomvattende alliteraties, a priori akalassen, ambitie, anti-afage, alfabetisch analyseren, alles activeren als artiest, aan ambivalentie acclimatiseren, bricoleren, brokken, bewuster balanceren, bij bepaalde bars, broze boodschappen bombarderen, wie kan beter bij bevestiging, bluffen bestuderen, ben begrensde beperking, barrières, buiten breken, connecteren, constant calamiteiten controleren, consumeren, case closed, corruptie constateren, combinaties combineren, cinematografisch casussen creëren, centrifugale centrale demiurgen domineren deze dagen, draconische demonen, devasterende duivels doen ding dat dralen durfdroom, de dol die Damascus die taveren door Dionysus dirigeert de denkwijze die deels door de debris drupt, extraordinair en extra verticaal evolueer ik elke extraterrestriaal exemplaar en ik een lange epos, een expressionistisch etaleert, een expressie, een echte expeditie, foefon, fragmenten fermenteren, fabels fine-tune, Feynmans filosofie finaliseren, fuck fakers, fuck faalangst, fuck frictie, fuck futuristische façades, fuck fictie, grafgravers, gevaarlijk, gevat, gerenommeerd, geen gangsters, groes, geniaal gearrangeerd, geen gambino's, gewone gasten, gaas geïnspireerd, gelaagd, gezamenlijk, gravend, gegalvaniseerd, hip-hop, hiërarchiaal heersende hieroglyphen, held, hulpelozen, heelt hele hypocrieten, hyperbolisch, hypnotiserend, hyperrealistisch, herverdeling, hardhandig, historieke hippies en intense interviews, intellectueel integreren, inspiratie inzetten, infiltreren in illustere ideeën, informen, informatie interweven, en iedere innovatie, integratie inbegrepen, jawel, jargon, ja juste jezelf, je jaagt, je jankt, je jeunt, je welste, Jupiter journalist, jerseys, Jordans, jaren slaan, juste jarenlange jaren komt kijken kerel, klassenbakken kanaliseren, chameleon gewiske, klanken kristalliseren, kryptoniet, kan kolossale komieke chronieken, kamikaze technieken, kwalitatieve kerosine, liters, lyrische liposuctie overschotten, luidruchtige lawaai makende lastposten, lyricale lion, lateraal, kraken, letters, literaire lekkernij, luxueuze levenslessen, meteoren, metaforen, meticuleuze marmer, mastodontische megalomane, magnifieke maskers, meme moves, mythische magische manifesten, martiale methodes, martiaanse manuscripten, numerologie, nul nymphomane noties, neveneffecten, noise, nimmer nog neurotisch, natuurlijk denkt niemand nog naar volgbare notities, non-G, niet neuten, neurale non-precisie, openbaar dogen, blijdelijk, alle ovenobstakels worden verdoven, omdat ik overheven op orakels, onderwisser, onder roos, onmetelijk, onlogisch, Oliver, onmogelijke oor, overdosis, piranha, piraat, professioneel produceren, pen, persen, pivoteren, prima provoceren, pakken plat geperst papier, pressen, puntjes, poëzie, puur plezier, populair, principiële potpourri, queries, quarks, kwantumfysica, quotages, qubits, quotas, quoteren, quiz, quater, quasi, quaestor, quasimodo, quietisme, quarterback, quarantaine, quietiste, rebels, regelrechte revolutionair, rapper, ritmisch redelijk reactionair, repelsteeltje, radioactief, ravissant, raken, richtinggevende, romantiserende roman, samurai, snel surfen song, supersonisch, Simonides, super saiyan, spitten symbiotisch, superman, superpositie, stellen stem, spreken symbolisch, soeverein, spraakwater, spreekwoordelijk, syncopisch, terrorist, terug toepassen, tribale tovenaar, tyrannosaurus, tegen een tere totempaan, terecht trots, talentvolle typist, toepasselijk, tamelijk, turbulente typografie, universeel, uniek, uitbundige uitspraken, uiteraard, uitgevoerde, uitvoerige, uitgaven, uitblinker, uiteenvallend, uren, uitbesteden, uitgestorven, uiting, uiten, unitaire, uitgever, versifierend, vele vormen van versificatie, verandering, verrijst, variërende variatie, vipassana, verruimd, verrijkt, verminderd, verloren versen, voeten, vele vogelvrije vlinders, we weten wel wat de bukken winnen, wederom weten wennigen waarachtig, wanneer, waarom, we weven waardestroom, we wegen wetenschappelijke wasten, widerwegen xenofiele XY-coördinaten, xenofoben, xenon, xyleen, X-chromosoom, xerografisch, X-aantal, xylofoon, xantype, ecstasy, XXX, yin-yang, yup, yoga-oefening, yogis, yankees, yetis, hypersin, y, yo, Yevgeny, Yamaha, yeah, yo, Yoshizawa, ze zosten ze vermakte ze als ze zeker ze zeden leer ze ze verflexje, zoveel zin ze zonder zekerheden, ze bewustheid, zing sommen, zonder zenuwtrek, ze zien je zorgen, ze zien je zetten zorgvuldig zin.